weer naar de stembus. Tenminste, de gouverneur van Sint Maarten, de heer Bailey, heeft gisteravond laten weten dat er nu een datum staat vastgesteld, 18 juli, dat er weer verkiezingen zouden kunnen worden gehouden op Sint Maarten. 19 augustus zou het huidige parlement dan moeten worden vervangen door een nieuw parlement. Het heeft allemaal te maken met het opheffen van de steun aan de coalitie door één parlementariër. Daardoor is er geen meerderheid meer in het parlement. En dus 18 dagen na de beëdiging van het kabinet Luc Merselina is er sprake van een nieuwe situatie. Enerzijds stopt deze regering omdat ze geen steun meer hebben. Anderzijds is er een nieuwe regering gepresenteerd, de National Alliance UP Party, samen met Kevin Mangret. Er wordt nu gekeken of een formateur daar op korte termijn een regering van kan maken. Of dat nog weer gevolgen zal hebben voor de verkiezingen, dat is niet duidelijk. In ieder geval lijkt het erop dat de bewoners van Sint Maarten op 18 juli weer kunnen gaan stemmen. Later in deze uitzending een deel van de persconferentie die vertrekkend minister-president Luc Merselina gaf over de situatie.